De problemen aan de Kopieweg die stapelen zich op. Voor de verkiezingen tijdens de Meet the People campagnes zijn er verschillende beloftes gedaan aan de buurtbewoners. En ze wachten nog steeds op hetgeen beloofd is geworden aan de bewoners. Vandaar dat zij nu de regering in herinnering wil brengen dat zij beloftes hebben gedaan. Want de problemen waarmee zij al jaren zitten, daar is er nog geen oplossing voor gekomen. TBN Prime Alert sprak er met een drietal bewoners van de Kopieweg en zij geven aan wat nog steeds de problemen zijn en wat zij graag willen. Jana Kopieweg nu pe snapu meneer Ganesh. Is er een probleem samiki kar uno? Kijk, keer op keer meneer Ganesh. Mi etri in contact, mi ga sorry mi app nummer alasani tak adisek secretaris. Helemaal karama meneer Piquet. Tak kijk, het situatie aan de Kopieweg en de Suralkoweg is nijpend. Ja toch, mi karama met bellama, mi kuti mi bellama siksi is amat kijk, maar mi nummer amat tek op. Amat ik wat duiken broko na fc. Ja toch? Amat sen wat terug santi ko mi aksama bijna laten we zeggen 2 maanden geleden. Amat tak terug broko pick-up broko banti bos alles soort sani, maar ik ben iemand tak de zijn na kinderverhaaltjes. Ja toch? Nou, maar senen kon ook toe. Aduiken broko, de maar terug santi tradi meneer Mijn, een ondernemer kon, ama grader even ama tapeng. Dus de maar lap was het asan no oplossing vasan dat no kon structuur. Dus asan gewoon even de maar tapeng de maar ba. Kopieweg, nou passie het verbindt tussen de Suralkoweg toch en de Kopieweg. Want hij moet op Kopieweg lange dat is de Suralkoweg. Want broodje dat je abra is de Suralkoweg. Doordat in feite truckhouders en gebruikt voor Suralkoweg, dan de burgers zijn ook in Suralkoweg in feite, de mannen maar wakken wat als stof de. Dan maken we in Kopieweg. Anderen maken gebruik met zijn vervoer aan Kopieweg. Maar even passie nog voor Kopieweg zelf nog boem, Suralkoweg nog boem. Dat maar moest wakken eigenlijk. Dus Kopieweg in verband commit naar Suralkoweg. Klopt. Ja toch? Maar even jullie is het dappe en just in een city. Pedesma moest wakken. Dus mijn actie deze eigenlijk. Taki pedesma moest wakken eigenlijk. Want ik neem aan mevrouw Joden, kost doen dappe, me bereiken wat trouwens die bewaai asambo city, asambo streka, maar het blijft maar aan de gang. Asam een simpelheid voor NDP, dat was voeren ook te door. Ja toch? Kijk waar de president woont. Vlak hier op het dorp. Wanneer u rechts omkeert of rechts uit de flank kijkt, ziet u de Suralkoweg en de Kopieweg. Ja, zo dat ik moet lange voor dorp of staan, dat mij go Sandrei. Toch, dat mij tek plein, dat mij go alles soort staan, dat mij doe. Para nou een belangrijk district. Maar toch, dat mij behandelen stiefmoederlijk. Dan vandaag ben ik genoodzaakt om hier te komen met een samenleving sabi, sa epsa in die para. En vooral de Suralkoweg en de Kopieweg. Look wat gotro, ja, meneer Ganes. Look wat gotro. Sinds de man is doen, nooit een halop moro. Ja toch? Nooit een halop. Terwijl een afspraak bedeed dat de Kopieweg zou betegeld worden, Suralkoweg beasfalteerd. Suralkoweg nog een belangrijke passie. Ze verbindt langs Rijberg, Santigrong, Magenta, naar Sowego Morofara. Dat na Suralkoweg. Nog een belangrijke passie. Maar zij komt staan. De man heeft gewoon behandeld zijn eigenlijk stiefmoederlijk. Kijk, nu zijn we in het droge weer. Toch? Want bord, de feste 4 ton mag rijden naar passie Suralkoweg. Suma pot dat bord. Als samenleving poteng. Of na een bevoegde instantie pot dat bord tak maximaal toegestaande gewicht mag rijden naar 4 ton. Je tijd naar 4 ton mag rijden toch? Naar lanti potent toch? Ano unu potent toch? Ano lanti potent toch? Dan unu nou, er gaan terug voor 20 ton. We brokken passie. We nemen ondernemerschap moest de, santé moest deki. Maar er zijn voorgeschreven regels voor NH. Altijd mijn karta pistoor dus aan. Altijd. En anomi was snap ja meneer Ganesh, omdat je zelf sabi. Toch? Kijk. Er zijn taxihouders, die taxi op de hoek rijden, of van Lelydorp uit. Maar de mannen waar ik naar passie om. Of de man rijden, maar de man rijden boven een bedrag zang in feite
Dan maar bij normaliter, dan ben ik 50 jaar, maar actie 7. Maar pas is er even onderstel, look dat, maar ik gritty. Ja. Maar ik gritty, maar alles aan kon diri meneer Ganesh. Yo abif taki, yo trek aan de bel. Misap taka dit is commissaris, dit is fonds na zo'n money. Want mi actie maar voor schoon drinkwater ook toe. Dan moet ik fonds na money. Voor studeren aan drinkwater. Ja, maar if je mek den terug aan la door, langer de soort sana dat normaal drinkwater voor adiro tank, dan moeten wij gaan kopen. Toch? Dus alles aan kon diri, water kon diri, stroom kon diri, groente, vlees, alles is al duur geworden. Alles aan diri, bus, alles aan kon diri, wat je alles aan niet. Nu kom je naar vieren zo meni. Dat is niet vieren, maar met vieren, maar men kan je misdrijf eten. Maar het doorsnee burger in de samenleving, elke dag, machisme, mina buschauffeur, nu op dit ogenblik even een paar dagen, toch meer rijbus, machisme ipsa. Tegen limiet, a samenleving. Een PL. Dan moet ik 650. Maar als samenleving, maar permittering. Als 650, dan moet ik gewoon 5 dan moet ik zeggen. Die actie dan maar 51, dan ben iemand dat naar war. Toch? Maar wanneer iemand dat we begrijpen samenleving, ook toen een brandstof zelfs staat om 15 goed, je gaat lions refi. Je lek chauffeur. Je viering. Je viering, je zakka dat in leven, die eigenaar, dat in horen staan. Het in anu. Is heel hard. Die uno. Dus allemaal viering. Wel, maar ik van meneer Santoki toch, a president is samen wat tegen man. Kopi ik samen shija tijdens verkiezing. Ja abe waka. Te voet. Kom brasa omes maja tak jongen. Mishi truck. Mishi alasani. Mishi situatie. Sawe ontberja. Mo setting. Wo klaring. Mi wa ak sama we bedoel eigenlijk. Wo setting of we broeien. Want no sama shi ama na broeien atelen ja zo. Toch? Wij ontberen schoon drinkwater. Look hoe we van Bruns wij tang. Papa Brunsi. Mungo. Wahati. Patamaka. Ama pot stroom. Schoon drinkwater gelasma. Paraja. Mino maar vast tama situatie. A watra ik mo po langa vier kinderen alasan ik go ta foto. Dat stuur al kuwek na watra. Fana watra. Straat van lecten zelf nog die napa. Sinds front pot stroom dat pe NDP de ganse boel. De man is na debat. De alle de man die ziet dat debat. De man is horen volk continu voor de gek. Continu. Die zei kon hij verklaart dat hij. Dat ik kon verklaart. Sinds me op IT jaar de mijn marka passie. Stuur al kuwek. Dat de man pot schoon drinkwater. Laatst nog de man kon marking. Want bekende ondernemer voor Parasref kon. Tak ayla di awatra kon ja di sidati dan buisbe sungu dan buisbe kwa lok tu baka ala de so sala mai lekhoit tot nu toe ama partij las gue ama so ita ana watra partij tangalu watra no mankon dan mo so dalek fa ama kon pe o wi khona ma roko de ma pura grasi wang ma akana na dat van hoe dat ding moet uitgediept worden look op weg ja kijk hier look ja te waka ja manteng. Is dat een snake hier met die lange om situatie met die papassi. Dik de sani no. Paranoia district. San de mas even meken bekend. Kijk eens die mas doen de man korwan voor kader na sani toch? DC dat dat para heeft veel potenties. Para lange potentie toch? De ondernemers zijn er ook in para. Met DC kaart de man kon. Hoor vergadering de man tak de man stort om in de fond. Dat je Miranda vroeger doen. Miranda bij doen, daar aan bij setting. Ala de cup bepiki broomtje ala sa beseti langa sa Miranda bedoeng maar zij demek at deze is dono maar menselijk para heeft geen deze voor mij para no up deze en mijn next voor taki para no up deze des mas don dat gewoon ak bankvullers so mi muskar de man deze you no kan bij want deze secretaris na een lobby a sec ai fauka sec na een lobby je bent daarom het volk te dienen daarom ik is don dat pe. Maar omdat na NDP pot you dape antina day abap te dape abra next ne setja dat we klaar en zo na 6 mi belly de arabas pike nooit te ki telefoon op terwijl we de na film dape dat te barricade pas of to doen sani dat zij denk je do de gisko to opdracht voor constructor la die wel like sender man kom ik de man constructor mine spanga next ja toch if dat zo tom stroto of te mi barricade maar uno kan ta pressie dat we pai belasting alasan we doen maar om ja ontbering constant
Nieuwe technologie kon nu toch voorzien. Ik ben toch van een tijdmachine gaan zijn nu een computer aan kon nu toch. We kan Taiwan passie. Ai. Sural kon weg vooral. Ja. Top verbindings passie. Dat bord 4 ton dape, dat 20 ton rijdt dape. En dat tap tempo dat mij rijdt. Ano kang? Dat jullie samenleving, of je takwas aan de school toe maar doen een reisdijk. Wacht op bijzonderheden, tak zodra a commando G voor DC, mevrouw Joden, dan uitvoering ik kom voor school toe. School toe gaan meenemen, de man kan doen uitgedunkelijk zijn. Zodra DC tak je kijkt, het maatje is vol, als samenleving ja maar een toemsi voeren, dan de mij recuit. Unen niet school toe kwalijk, maar tide mag mi bij school toe bakken. Mi bij school toe tide. Maar zij op sa. Bijna moet ik een beetje voorzichtig praten, maar zo lees je. De atibrong. Dat je tak sani. Dat je taki. Dat je taki. Dat je taki. En dat sanda atina dat team tak no Want mi aba idee. Mi aba idee. De man zijn ja molie van man. Gaat u onderzoeken van mijn vergunning? Pe amai diki. Pe amai diki. Want langer wat vergunning gaat u 20 grond. En in wat interview me dat ik mama ganes. Asem derby dis be kontak ito ka bigi barbakel. Tak watra pompu ba be meki 20 jaar je diki maar ba watra pompu da is stopar ko rijdt taxi naar dorp. Ja toch want u kan geen, je hebt geen equipment in nabi. We fuck up, look me no mi no koti, maar a systeem no ja toch. We shit tak no as we fire. En a passie is tof, we fuck up. Isabi toch, dus no just talk. If hij not optimal, de mij doa ook optimal om me sandam ne spang ma feisha ne do no ja we fuck up yere. Suma ne tanja no saba ak sa we nya yere. We nya bum ak ja yere. Na bum ak we nya bum ak we nyang. Isabi toch, dus de uan ik mopo ina fuga. Isabi luku ala den trapaste asfalter, luku ala de mij libi bum libi. Isabi toch, di de man be once don't take position om me sande man be kondape. Isabi toch, we no next for de man mineshi. Well no mi dry denki yere. Mi dry denki yere, mi stak mor sumar mi trowa urusu. Tomar mi trowa urusu. Maar ganes. Me want dus ele move voor sande tak yere tide ulo ba eigenlijk. Maar wabi taki omdat sami want tak baka. Ino kan konda ya balu ya wakata fuja ya brasasma fa yo sete yo seka sani bro sipe bro is dat mitaka tu fe payers mitaka tu bigi fe payers sabe de leeglopers dia de de makison positie toch mitaka is dat wat hij ladi para uno mandu next ama da pena bro siki sete langa NDP dus uno ma said next about the man ba wa fe pay da peto dus dat twee drag die ba in systeem toch twee drag ba de in dat systeem dat ama tagi mi dame luka mang amat you bere botro de tak de sandati tok dame luki well if I did where this sorry dan make one truck right that with me go strafu me beneng dan mga ala brada mi da we bena strafu dat una trobi de mas tak te we tape de mas tak kwa pore de ano tak mi no tak la ma de ma tak de set sang para apasi Next one. krosi le vino ma was poti injari stuff e why doti krosi le fami wakaja bi krosi le fe deti isabi if waka talk me man uno ma waka we fuck around mo sami kan te garo kere you can fool some people sometime but you can't fool all the people all the time one day you kong pe yo shaleti talk that a day that talk unu sire fo shitak wo sakagwe dat mi kan te go no ere taki u sapsa we do